Het staatsmijnbedrijf Grasalco NV heeft gisteren samen met de SDG, jeugdambassadeur, bijkans 2500 jongeren uit de district Brokopondo blij gemaakt met een schooltas met inhoud. Volgens Gwen Gadden-Amelo, waarnemend directeur van Grasalco NV, sponsort het staatsmijnbedrijf al langer dan 6 jaar het schooltassenproject. Het gaat om het belang van de jeugd en dat vindt Grasalco zeer belangrijk, zegt Gadden. Grasalco investeert graag in duurzaamheid en ontwikkeling. En terwijl dat abra ontwikkeling, dan weet dat ook toe abra dem ching, jullie ontwikkeling. Jullie zullen het moeten overnemen, want die, als je die droom hebt, if you abra drin dat die kinderen, kan je vandaag, kan je een dag hier staan. En daarom is het onze taak om te zorgen dat jullie onderwijs kunnen genieten. En het is een klein gebaar, maar het is een goede start om u, jullie vandaag een schoolpakket te overhandigen. Ontwikkeling, ik wil gepaard naar scholing en investering. Iemand heeft het al gezegd, scholing is belangrijk en we zijn bereid voor investeren. En als organisatie kunnen we dat niet alleen doen. We hebben die leerkrachten nodig. En ook de ouders. Konrad Acton, ondervoorzitter van het jeugdparlement, drukte de leerlingen op het hart om zuinig om te gaan met de spullen. U hoort ook minister Lalini Gopal van Sport en Jeugdzaken, die zei dat de regering samen met haar partners probeert invulling te geven aan de duurzame ontwikkelingsdoelen van de Verenigde Naties. Jongens en meisjes, je krijgt vandaag een tas. Die tas die je krijgt, wil ik je vragen om zoveel mogelijk voorzichtiger mee om te gaan. No ita tas die ik moet opscoren. No trollen is aan uit dat tas. Let op je schrift dat ze geen Jezus oortjes krijgen. Zodat je het heel jaar door kan meegaan. Het heeft geld gekost. De tassen hebben geld gekost. Het heeft energie gekost. Zoveel tijd alleen maar om een tas voor jou te brengen. Je bent zo speciaal. Dus letter A U B op. Doel nummer 4 is taki dat lek landi om te zorgen dat alle ching in Sranang kan geniet kwalitatief goed onderwijs. En fai kan geniet kwalitatief goed onderwijs op zijn minst. Je moet tenminste een schooltas hebben gevuld met schoolmateriaal. En daar zorgt deze regering, met name het ministerie van Sport en Jeugdzaken, met alle overige donateurs, daar kijk ik gelijk naar Grasalco en alle overige donateurs, ervoor dat u vandaag in aanmerking komt voor een schooltas. Lalini Gopal, minister van Sport en Jeugdzaken, en daarvoor Konrad Acton, ondervoorzitter van het Nationaal Jeugdparlement. Om en bij 2500 leerlingen van het district Brokopondo hebben gisteren een schooltas met inhoud ontvangen. Dit gebeurde in het kader van het schooltassenproject dat wordt gesponsord door NV Grasalco.